Vakantieliefhebbers, welkom! Ik ben Marco, jullie parketeer en ik bezoek voor jullie de leukste vakantieparken. We staan vandaag in Amerika en we zijn te gast op Centerparks de Limburgse Pil. We mogen om 3 uur in de cottage, maar gelukkig wel de hele dag gebruik maken van de faciliteiten. Dus we gaan onze bagage eventjes droppen en daarna het park in. Leisure Boulevard. Nou jongens, daar beginnen we onze reis hier bij. Het is een nieuw concept van Centerparks. Het is voor het eerst hier neergezet op dit park. En het is eigenlijk gewoon een pad waar alle faciliteiten aan zitten. Je hebt hier bijvoorbeeld de minigolfbaan. Je hebt hier de kinderboerderij. En aan het uiteinde de Market Dome. Dus die gaan we nu allemaal eventjes bekijken. Zo vreselijk leuk hier. Dat is altijd nog wel een dingetje. Je moet natuurlijk ook die camera weer terug ophalen. Nou, vooruit. Gaan jullie mee? Maar jongens, de Bamboe Dome, deze hebben ze er dus helemaal speciaal in Indonesië laten assembleren. Daarna hebben ze hem hier naartoe verscheept. En buiten dat deze ontzettend sfeerverhogend is, reguleert deze ook de temperatuur van de Market Dome ontzettend goed. Nou, dus dat sfeerverhogende gaan we eens eventjes proberen, want we gaan hier even een lekker drankje doen. Heerlijk jongens, om hier weer te zijn. Ik heb me inmiddels eventjes omgekleed. Ik ga op de fiets van Robert op zoek naar de Waiko Farm. Dat moet hier ergens in de buurt zijn. En daar schijnen ze een heerlijk biefstukje te hebben. Nou, die gaat vanavond op de barbecue. Zo dames en heren, en met deze gezellige barbecue is gelijk deze video geëindigd. Vraag jullie als laatste nog eventjes een dikke duim omhoog te doen. Abonneer voor meer en dan zien we elkaar de volgende keer. Bedankt voor het kijken.